Voilà, Xavier, bedankt dat je bij ons wilt zijn en Ja, welkom uiteraard. dank u. En ik zou zeggen, Xavier, stel jezelf en je bedrijf, hè, Albe de Koker in Antwerpen, nog eens eventjes voor, dat we weten met wie we te maken hebben. Aan jou het Ja, woord, Xavier. oké, dank u. Bedankt, ja, Jacques, dat ik hier mocht spreken vandaag. Ik ben dus Xavier de Koker. Ondertussen al zesde generatie die mee in het familiebedrijf stapt, Albe de Koker. Zoals gezegd, ja, van origine een familiebedrijf. Dus we zijn opgericht in 1877. En waar we echt in geloven, zoals waarschijnlijk vele drukkerijen, maar dat het fysische aspect van papier belangrijk blijft. Dat dat emoties opwekt bij de lezers en dat dat daarom kan bijdragen en blijft bijdragen aan de marketingmix. Ja, ja, ja. We zijn bij 130-tal medewerkers die verspreid zijn eigenlijk over twee productiesites. Zeer uitgebreid machinepark waar we eigenlijk vrij veel zaken intern kunnen doen. En vooral ook een modern machinepark. En daarmee spreken we eigenlijk verschillende niches aan. Dus eigenlijk alles buiten commercieel drukwerk doen wij ook veel zaken voor de retailsector. Dus bijvoorbeeld POS-pakketten die wij wekelijks maken binnen Europa, maar ook voor klanten buiten Europa. Maar ook bijvoorbeeld zaken voor de kunstindustrie en dan voornamelijk kunstboeken. Maar ook zaken bijvoorbeeld op het gebied van direct mailing, waar wij vrij veel mee bezig zijn. En in de laatste tijd meer en meer bankpapier. Oké, bankpapier. Dat is ook een heel specifieke sector, hè? Ja. Ja, klopt. Nee, super. Daar gaan we misschien zelfs ietsjes meer op ingaan, op details, want dat is toch wel opmerkelijk dat bij wijze van spreken een klassiek grafisch bedrijf, maar zoals je het zelf zegt, zesde generatie, dus daar is al wel wat gepasseerd. Ja. Dat jullie ook in nieuwe markten terechtkomen of gaan opzoeken, om toch het verschil op sommige punten te kunnen maken. Dat is super interessant. Nee, Xavier, wat mij vooral opviel ook een beetje, dat is een van de topics die ik graag met jou hier aan de stad willen bespreken, omdat toch voor onze kijkers, ik denk dat iedereen er op een bepaald punt wel mee te maken krijgt. Dat is natuurlijk wanneer of hoe verkoop ik mijn bedrijf of geef ik mijn bedrijf over naar familie of kinderen, indien ze daar de juiste profielen voor hebben ontwikkeld. Dus hoe gebeurt dat? Hoe gaat dat in zijn werk? En wanneer is het juiste moment? Ik denk dat veel van de collega's met die vragen zitten. Dus ik heb al redelijk wat gesprekken gehad in Vlaanderen en in Nederland. Dus die topics die zijn top of mind bij veel van de bedrijfsleiders. Nu, zoals je al had aangekondigd, Albe de Koker bestaat sinds 1877. Jij bent de zesde generatie. Klopt, ja. Voilà, dus ik had ook al eens eventjes uiteraard gekeken naar je cv en uiteindelijk, je bent economist van opleiding, international business bijgedaan in het buitenland, Australië als ik me niet vergis. En ik had begrepen dat je toch ook een specifieke interesse ontwikkeld had in, laten we zeggen, environment, milieu die sector eigenlijk van chemie en dergelijke meer. Je had ook, dacht ik, iets al gedaan met de REACH-normen en dergelijke meer, studies daarover. Misschien nog later daarover iets meer. Maar meer specifiek, de eerste topic die ik met jou had willen even doornemen. Hoe ben je eigenlijk gekomen tot de generatieswitch die er aan zit te komen, of die er eigenlijk al uitgevoerd is? Want als ik het goed begrepen heb, ben je sinds januari in het bedrijf gekomen. Kan je ons daar een beetje licht over werpen, over wat jouw motieven waren en hoe dat eigenlijk Albe de Koker als toch middelgroot bedrijf in Vlaanderen, toch wel een van de toonaangevende bedrijven, hoe die eigenlijk die uitdaging willen aangaan, als je daar iets meer zou over kunnen vertellen. Ja, tuurlijk. Ik denk dat eigenlijk het belangrijkste is, er is niet echt volgens mij een bepaald juist of fout antwoord en een structuur, maar dat het eigenlijk voornamelijk spontaan moet komen en dat er niet echt een push mag zijn, maar dat je er zelf zin in moet hebben en goesting in moet hebben om effectief mee in de familiezaken te stappen. Het
het is een grote verantwoordelijkheid. Hè. Je moet zorgen dat de toekomst blijft verder gaan. Je zit met 130 medewerkers, dus je moet zorgen dat iedereen ook werk kan blijven. Dus dat is iets wat je echt wel moet willen doen en voor moet openstaan. En bij ons is het eigenlijk altijd ook zo geweest van ja, de deur staat open indien gewenst, indien niet gewenst, even goede vrienden en totaal geen enkel probleem. Ja. Dat is ook de reden alleen voor mij persoonlijk dan, dat ik eerst in het buitenland ben gaan werken. Vooral omdat dat ook nog, ik was er nog niet klaar voor en ik wou zeker ook eerst andere ervaring opdoen. En dan inderdaad na zo'n 4 jaar, na 4 jaar en een half, dan merk je van oké, ik heb hier vrij veel bereikt. Wil ik dit blijven doen voor de rest van mijn leven? Wil ik deze carrière blijven verder uitbouwen? Of zeg je van oké, ik wil toch inderdaad mee in het familiebedrijf stappen en die uitdaging eigenlijk uitgaan. Ja. Waarvoor ik dan voor het laatste gekozen heb. Ja, dat is natuurlijk interessant, die wending. Natuurlijk, mij lijkt het niet evident. Hè. We moeten er geen doekjes om winden. Hè. De grafische sector staat onder druk overal, internationaal. Ja. Dus ook in Vlaanderen en in Nederland. Wat zijn dan bij wijze van spreken zo'n beetje de key factoren die je toch overtuigd hebben om dan eigenlijk bij jou in het bedrijf te komen? Want ik neem aan, je zal ook wel andere mogelijkheden gehad hebben. Je geeft aan, inderdaad, het moet een passie zijn. Ja, die zal met de paplepel waarschijnlijk ook een beetje mee ingespateld zijn door Luc en je vader en familie. Maar het blijft toch een groot deel uitdagingen brengen. En voel je jezelf voldoende gewapend om eigenlijk die task op te nemen? Of ja, wat is een beetje mag dat gevraagd worden? Ik denk het wel. Hoe zien jullie die overgangsperiode? Want ja, je vader Luc en zijn broer, dacht ik, die zijn natuurlijk ook nog actief. En tegen wanneer denk je dat je het roer, bij wijze van spreken, zelfstandig in handen zal moeten nemen? Of gevraagd wordt om dat te doen? Of wordt dat eigenlijk gradueel een beetje afgebouwd? Of hoe zie je dat? Ja, ik denk inderdaad voornamelijk wat gradueel en met common sense. Het is niet dat wij een volledige structuur hebben uitgedacht. Ik ben nieuw en ik heb ervoor wel altijd commercieel en klantengerichte functies gedaan, maar de grafische industrie zelf is nieuw voor mij. Dus het is voornamelijk heel veel leren technisch, wat er allemaal kan. Ja. En wat voor zaken en hoe we juist zaken maken. En dan is het geleidelijk stappen zetten en je krijgt ook veel vertrouwen om zaken te beslissen en ook om zaken te verjongen en anders aan te pakken. En ja, het klopt, de grafische industrie is krimpend, maar ik denk dat dat daarom niet wil zeggen dat het uitgestorven is. Tegendeel. Zeker niet. Dus ik denk ook in een krimpende markt zijn er altijd bedrijven die kunnen blijven groeien of die kunnen blijven winsten en hun omzet behalen. En het is gewoon een manier om er net iets anders naar te kijken dan hoe het vroeger altijd gedaan is. En om te proberen waarde toch te kunnen blijven vinden en toevoegen met de producten die je maakt. Ja. En dat is de uitdaging in principe. Maar dat maakt het ook net heel interessant, vind ik zelf. Ja, absoluut. En ja, uit veel gesprekken die ik met collega's ook al heb gehad, dus vaak, want het is toch een topic die belangrijk uiteraard is. Maar vaak heb je zo wat de afweging bij de bedrijven van ja, halen we nieuw extern bloed binnen, dus eventueel een niet-familiale CEO, of blijft het toch binnen de familie. Maar ik denk dat in jouw geval, maar dat is mijn persoonlijke appreciatie daarover, dat het wel een goede keuze is, wat dat je zelf al aangeeft. Je komt eigenlijk niet uit die grafische sector, natuurlijk heel veel affiniteit, en dat je dan waarschijnlijk toch met een andere bril ook een aantal dingen zal kunnen bekijken, evenredig wat eigenlijk ook een niet-familiale CEO van extern toch misschien kan doen. Dus mij persoonlijk lijkt dat een goede mix om die taken te kunnen aanvatten. En dan, hoe dat jij zegt, inderdaad, nog veel on the floor, dus op de werkvloer waarschijnlijk nog veel informatie vergaren. En dan, ik neem aan dat je ook goed omringd bent met veel bekwame mensen die uiteraard bij jou ook je zullen bijstaan, neem ik aan. Het is dat. Ja. Met 130 medewerkers, met heel veel ervaring en met kennis. Dus in principe, je kan van iedereen leren en iedereen kan zaken voorstellen ter verbetering. En dat zorgt enkel voor dat het geheel in principe beter draait. Dus dat is zeker de bedoeling. Interessant. Super, Xavier. Misschien eventjes nog een volgende vraag aansnijden. Jullie zijn altijd voorloper geweest. Dus je zegt zelf, je hebt een grote interesse eigenlijk ook uit het
in verband met milieu, omgeving, environment, regelgeving daaromtrent, waar alle grafische bedrijven natuurlijk meer en meer mee te maken krijgen. Hè. Het wordt eigenlijk meer en meer een administratieve taak om al die richtlijnen en milieurichtlijnen allemaal na te kunnen leven. Nu specifiek, ik herinner het mij nog, het jaar durf ik niet exact zeggen, maar ik meen dat 2010, 2011 moet geweest zijn. Waren jullie de allereerste CO2-neutrale drukkerij in Vlaanderen? Het kan vroeger geweest zijn, maar je zal me wel verbeteren. In welk opzicht eigenlijk waren dat voor jullie eigenlijk marktonderscheidende redenen waarom jullie in dat CO2-verhaal zijn gestapt, neutraal drukkerij? Of kan je daar een beetje wat meer zicht op geven, wat voorheen eigenlijk de doelstellingen waren en waar je daar eigenlijk verder naartoe mee wilt gaan, met dat eigenlijk het milieu en het CO2-gegeven als concurrentiële differentiator als voor jullie als grafisch bedrijf? Ja, tuurlijk. Ja, klopt. Ongeveer 10 jaar geleden dus zijn wij daarmee als een van de eerste begonnen, of de trendsetters. Op hetzelfde moment zijn wij ook overgeschakeld of hebben heel veel zonnepanelen geïnstalleerd. Dus dan meer dan 2650 panelen staan er momenteel eigenlijk op ons dak. Dus die ons al 10 jaar energie voorzien. En dan, het CO2-neutrale verhaal is in principe, je bent een productiebedrijf en je gebruikt veel energie. Dus wij proberen zelf zoveel mogelijk maatregelen te nemen om ervoor te zorgen dat er zoveel mogelijk groene energie is en dat wij zelf zoveel mogelijk energie ook opwekken en zo weinig mogelijk energie gebruiken. En aan de rest moet je in principe proberen te compenseren. En zo zijn wij meegestapt in het CO2-neutrale verhaal. Omdat dat bij ons toch een belangrijk aspect is en ook eigenlijk een filosofie die wij proberen uit te leggen aan onze klanten. Dat wij een product willen creëren dat in principe zo groen mogelijk is als we dat effectief ook afgeven. Ja. Eigenlijk naar het verhaal dus van de CO2-neutrale drukkerij. Je zegt het zelf, jullie waren de voorlopers. Heb je ook gevoeld dat dat eigenlijk een verhoogde vraag geworden is uit de markt? Jullie klanten, zijn die daar meer bewust van? Is dat voor jullie eigenlijk dan, zal ik zeggen, een strategisch voordeel? En ik neem aan dat als je dus eigenlijk de hele ketting bekijkt, de supply chain, die daar waarschijnlijk ook allemaal rondhangt. Iedereen kent natuurlijk de FSC en de PEFC-certificeringen. Dat leunt daar ook wat tegenaan. Dat is natuurlijk alleen voor bosbeheer. Maar doen jullie ook ergens speciale initiatieven naar supply chain? Of hoe managen jullie eigenlijk dat heel CO2-neutraliteit van jullie productieeenheid? Is dat ergens iets waar je wat meer kan over uitleg geven? Ja, zeker. Dus je ziet het in principe overal meer en meer. Zoals je zelf aangaf, ik heb ervoor in de chemische industrie zaken gedaan. En dan zie je toch het circulaire verhaal, cradle to cradle, eigenlijk meer en meer komt spelen en gewoon belangrijk is. Dat je in principe met je hele actie zelf, of met je hele bedrijf zelf, en eigenlijk met de supply chain zo weinig mogelijk impact moet proberen te maken op de aarde. Dus wij zijn denk ik nu al vrij ver gevorderd met te kijken naar wat we zelf doen en daar proberen de impact zo laag mogelijk te houden. En dat is dan meestal een wisselwerking. Ik bedoel, ecologie en economie die gaan eigenlijk voor ons hand in hand. Want als wij investeren, dan is dat een duurzame investering. Maar een duurzame investering wil er ook voor zorgen dat meestal de energiekosten naar beneden gaan. En bijvoorbeeld onze nieuwe persen, die gebruiken nu 30% minder energie dan dat ze vroeger hadden. Die gebruikt veel minder inschiet. Dus dat is zowel goed voor het milieu, maar ook voor een economisch aspect. Zeker in de grafische industrie, waar dat kostendrukken toch belangrijk is, draagt dat bij. Dus eigenlijk een soort van win-win werking of win-win situatie die dat wij creëren. Ja. En nu eigenlijk de volgende stap, wat wij willen doen de komende maanden, is inderdaad wat meer ook de analyse maken van onze suppliers of van onze leveranciers. Om te zien hoe dat zij eigenlijk omgaan met die aspecten van milieu en hoe dat zij omgaan met hun medewerkers.
En toch ook op basis daarvan eigenlijk keuzes gaan maken met wie dat wij gaan samenwerken. Ja. Omdat wij dan effectief ook weten, het product dat wij afleveren, dat wij zo goed mogelijk ons best gedaan hebben om het effect over de hele supply chain eigenlijk te beheren. Dat is een interessant punt wat je daar aanhaalt, Xavier. Want ja, tot nu toe in ieder geval in mijn geest was het dan vooral oké. Elk grafisch bedrijf op zijn eigen niveau zoekt naar efficiëntie sowieso. Hè. Kostenbesparing. Bij de koker gaan die twee hand in hand blijkbaar. Hè. Dus dat je een win-win creëert, dat je zowel kostenbesparing als CO2 of milieuvriendelijk, extra milieuvriendelijk kan produceren. Het puntje wat je net aanhaalt vind ik wel heel interessant. Dat jullie ook verder gaan, dat jullie nu ook naar de supply chain gaan kijken en daar een analyse over gaan doen. Wat eigenlijk wil zeggen dat de partners bij wie jullie gaan aankopen, aan een bepaalde prijsafspraken neem ik aan, dat die niet alleen op het gebied van prijs goed moeten scoren, maar op het gebied van het milieu of van de green philosophy, dat die daar eigenlijk ook goed voor moeten gaan scoren. Of jullie gaan daar niet meer mee samenwerken, zo begrijp ik het. Dus dat vind ik wel een heel belangrijke en interessante wending ook. Er zijn natuurlijk veel leveranciers die daar uiteraard ook mee begaan zijn en mee bezig zijn. Maar het is toch interessant om te horen van toonaangevende bedrijven, like het jouwe, dat toch ook een van de beslissingscriteria zijn om met een bepaalde partner te willen werken of te willen samenwerken. Dus dat is wel interessant. Nu, Xavier, ik weet, jullie hebben in het hele machinepark, je gaf het aan, jullie hebben 2 sites, zei je. Dus ik neem eentje in Hoboken, dacht ik. De andere, geef eens even aan van waar geografisch jullie dan produceren. Ja, dus wij produceren in Hoboken en dan de tweede site is in Melle. Dus tussen Antwerpen en Gent in principe. Ja, oké. En is dat eigenlijk door een consolidatie gebeurd of door een overname? Of hoe moeten we dat zien? Want dat is natuurlijk ook een belangrijk topic waar heel veel van de collega's mee bezig zijn. In Nederland ook redelijk veel, maar in België op bepaalde regio's meer als andere. Maar het is altijd een beetje de afweging geweest. Groei, natuurlijk, proberen te groeien. Maar van de ene kant heb je vaak de keuze voor organische groei. En aan de andere kant de groei door overnames. Hoe zal ik zeggen, de algemene opinie, althans wat ik zo opvang, of is dat eigenlijk de laatste jaren die motor van de organische groei wat sputtert. Hè? Dat hoeft geen betoog, door welke redenen, zeker nu heel recent ook met het COVID-verhaal. Maar hoe staan jullie daar eigenlijk verder tegenover? Zien jullie daar in de toekomst nog meer consolidatie? Iedereen kent rond het Gentse wel de grootste drukker van het land, de Grafius Groep, die daar toch wel heel een beduidende rol in hebben gespeeld. Jullie hebben dan in de regio Melle ook een site. Gaan jullie daar nog verder kijken om bij wijze van spreken op die manier nog door te groeien? Of hoe zien jullie dat? Zou kunnen. Er is geen vast plan voor op dit moment. Dat wordt vooral presenteerd. Op case-by-case geval. En het moet vooral ook bijdragen in ons volledig verhaal. En idealiter ook een complementaire dienst aanbieden waar we nog niet al te actief in zijn. Of die kan bijdragen aan andere zaken die dat we reeds doen. Waardoor we dan weer meer in huis kunnen produceren en minder moeten gaan uitbesteden. Of een breder pakket kunnen aanbieden aan de bepaalde niches die we eigenlijk aanbieden. Dus dat is, kan, maar het is niet per se gedefinieerd. Dat wordt zien op het moment zelf. Nee, interessant. Je haalt het net even aan, hè? Het in geval van eventuele toekomstige overnames, het moet iets bijbrengen aan het productengamma of het machinepark, wat er nog niet zou zijn of dergelijke meer, om die meerwaarde te kunnen uitspelen. Ja, Xavier, je had het er straks al even aangehaald, toch wel een interessant onderwerp, het behangpapier. Toch niet eenvoudig, denk ik, als product. En zeker geen klassiek
offsetproduct of product wat een klassieke drukkerij aanbiedt. Is dat iets wat gekomen is uit die overname, of was dat iets wat jullie in Antwerpen toch ontwikkeld hebben? Of op welke manier is dat met speciale machines? Hoe komt een klassieke drukkerij tot behangpapier? Dat is inderdaad ook gekomen initieel door een overname van een bedrijf die daar mee als onderdeel van hun portefeuille had. Waardoor dat voor ons eigenlijk ook interessant was om daar mee te beginnen. En klopt, ja, is zeker niet eenvoudig om effectief, de kleuren zijn daar heel belangrijk. Zeker als je werkt met designers, dat moet echt volledig juist zijn. Want als iemand een sample bestelt en die rol komt, dat moet gewoon het juiste zijn en passen in het interieur. Dus op een technisch aspect komt daar best wel wat bij kijken. Maar voor ons is het ook wederom een manier om toch wat te differentiëren, ook andere markten te kunnen aanbieden die een beetje wegstappen van het pure prijsgevoelige volumedrukwerk, maar toch drukwerk waar we wederom waarde mee kunnen creëren en kunnen toevoegen eigenlijk naar onze klanten. Ja. En ook belangrijk daarbij is dat wij enkel B2B dit aanbieden, eigenlijk al ons drukwerk, omdat wij echt een partnership willen creëren met onze klanten en het heel duidelijk willen maken dat wij nooit niet rechtstreeks naar de eindklant gaan of naar de mogelijke klanten van onze klanten. Dus ook een belangrijke filosofie erbij. Ja, interessant. Je haalt het net aan, Albe de Koker is vooral een B2B bedrijf. Nu in het kader daarvan, er zijn uiteraard, de hele Graafse nijverheid heeft vele uitdagingen op relatief korte termijn, middellange termijn voor zich. Waaronder Industrie 4.0, dus toch wel de informatisering die al geruime tijd bezig is. Maar de doorgedreven automatisering van de productiebedrijven, de mogelijke connectiviteit met andere netwerken en dergelijke meer. Maar niet alleen dat, dus het online verhaal, je haalt het net aan van business to business. Jullie zitten ook al geruime tijd, als ik me niet vergis, met een B2B-platform. Ik moet het even kijken hier, het Print Plus platform is dat bij Albe de Koker. Kan je daar misschien nog een beetje over uitleggen van in welke mate zien jullie dat nog groeien? Zien jullie daar op korte termijn bijvoorbeeld nog evoluties in het Print Plus platform? En zijn jullie misschien ooit van plan om dat verder open te stellen naar... er wordt heel veel gesproken natuurlijk over het web-to-print verhaal. Wat natuurlijk misschien niet specifiek... ik neem aan dat we geen behangpapier rechtstreeks gaan bestellen, of het kan misschien wel. Maar hoe zit Albe de Koker eigenlijk, die evolutie van het web-to-print verhaal binnen haar organisatie, mogelijk het online verkopen van drukwerk, waarbij de klant, in dit geval neem ik aan B2B vooral, of hebben jullie eventueel ook plannen naar B2C? Hoe zien jullie dat met het online verhaal? Ja, nee, de bedoeling is echt wel om te blijven focussen sowieso op B2B. En dat Print Plus platform, dat hebben wij inderdaad voor bestaande klanten, waarmee er eigenlijk op maat een online shop wordt ontwikkeld, afhankelijk van de noden specifiek van de klant. Dat die toestaat om eigenlijk alle drukwerk heel eenvoudig centraal te beheren, heel eenvoudig te bestellen, prijs te zien en eigenlijk de afrekeningen te doen. Ja. Dus zeker voor organisaties met verschillende sites of met verschillende kantoren, waar vroeger alle aparte vragen doorgingen naar één centraal persoon die er eigenlijk bijna voltijds mee bezig was, bespaart enorm veel tijd als wij in zo'n platform kunnen aanbieden, zowel voor de klant, omdat alles gecentraliseerd is, alles is duidelijk, het bespaart hun tijd en bespaart hun kosten. En ook voor ons, alles is gecentraliseerd. Dus dat bieden wij in principe aan de goede klanten. En dat is onze online module op dit moment. Ja. Of wij mee willen gaan in het verhaal van het oprichten van een webshop, zoals er al vrij vele zijn, weet ik niet meteen, want dat is al uitgevonden, dat bestaat al. En het algemeen wat je daarop krijgt is dat drukwerk gewoon een commoditeit wordt, waar de prijs eigenlijk enkel het belangrijkste is. En wij proberen toch met de niches die ik juist vertelde, toch net eigenlijk nog wel een partnership te creëren met een klant, waar wij ook nog onze expertise kunnen overbrengen en zo toegevoegde waarde kunnen creëren, die ook helpt om hun marketingactie eigenlijk beter te doen. Dus net iets af te stappen van eigenlijk het pure standaard commoditeitendrukwerk, om het zo te zeggen. Ja, heel interessant. Dat is een duidelijke visie.
Ja. Absoluut. Xavier, misschien als afsluiter nog eventjes. Ja, we kunnen het er niet omheen. Hè. Er is al heel veel over gesproken. Ja, ik probeer natuurlijk, hè, iedereen is er misschien al toch een beetje vermoeid over, hè, het COVID-verhaal. Maar ik kan er niet omheen. Het is heet van de naald. Mhm. Provincie Antwerpen is sinds gisteren of eergisteren toch weer wat harder gesanctioneerd, zal ik het Ja, noemen, dan andere provincies op dit moment. Met ja, toch wel een mini-lockdown, zou ik het bijna durven noemen. ja, Uh, ja. op welke manier zijn jullie daardoor geïmpacteerd? Natuurlijk de privépersonen, jullie medewerkers en dergelijke meer. Iedereen spreekt over ja, zoveel mogelijk, of ik geloof zelfs dat de gouverneur van Antwerpen had gezegd, zoveel mogelijk thuiswerken. Mhm. Lockdown-achtige situatie, opnieuw. Die eerste zal ook al ingeslagen hebben als een bom, zoals lijkt bij iedereen. Maar deze tweede maatregel, is telewerken voor het gros van jullie medewerkers überhaupt mogelijk? Mij lijkt dat van niet. Hoe gaan jullie daar nu mee om? Want het is heet van de naald. Hoe Ja. zien jullie dat nu in de komende dagen? Mhm. Ja, je zit met een productiebedrijf, dus daar kan je niet om. Daar moeten mensen zijn om effectief de productie draaiend te houden. Wij blijven ook open, wij sluiten niet. Maar het voordeel is, ja, we hebben heel veel plek. Dus wij kunnen gemakkelijk al de afstanden houden die nodig zijn. Waar nodig is, kan er gewerkt worden met mondmaskers. En verder is het ook ja, een kwestie van voortdurend te ontsmetten. Dus we hebben mensen die ja, misschien 5, 6 keer per dag letterlijk heel de site rondwandelen. Voor elke klink, elk handvat, elk knopje bijvoorbeeld van koffiemachine Ja, volledig te reinigen. Dus dat is eigenlijk bij ons al een procedé dat gedurende ondertussen 4 maanden dagelijks gewoon gebeurt. Om ervoor te zorgen dat alles ja, veilig kan blijven verlopen. ja, En ja, met klanten werken bijvoorbeeld met videoconferences, zoals wij nu doen. ja, En ja, uiteraard. waarschijnlijk al veel bedrijven gewoon zijn. Ja, Maar oké. ja, ik kan er niet omheen dat het uiteraard een impact heeft. Dat is duidelijk. Hè. Veel mensen stoppen met marketingacties of stellen ze uit. Ja, Dan in de grafische industrie hadden ook uiteraard gevolgen van komen en klappen mee vallen. Dus ja. dat zal bij iedereen wel zo zijn, vrees ik. Ja. Durf je daar als afsluitende vraag, Xavier, durf je of kan je daar, ik spreek niet specifiek alleen uiteraard over Albe de Koker, maar in Vlaanderen in het algemeen, want daar zal je ook wel een goed beeld over hebben. Trouwens, in de ja, komende dagen ga ik met Grafok, u ook wel bekend, Ja. ook nog een gesprek hebben, onder andere over dat topic. Heb je daar een estimatie, een schatting over uit eigen, ja, uit eigen ervaring of eigen gevoel van percentueel wat daar eigenlijk gemist wordt aan business op dit moment binnen de grafische markt in Vlaanderen? Heb je daar enig zicht op of een idee? Spraak van een percentage op te doen, dat lijkt me moeilijk. Ik bedoel, iedereen heeft zijn eigen zaak en zijn eigen Ja, manier ja, te doen. Dat weet ik niet meteen. Het is sowieso wel aanzienlijk. En ik denk dat het nu ook vooral ja, kwestie is om toch hopelijk voor bedrijven ja, nog wat reserves te hebben ja, op dit moment om deze periode door te komen. Ik denk dat daar heel veel van zal afhangen in principe. ja, oké. Dan heb ik toch als afsluiter toch wel een goed gevoel dat al de koker daar een antwoord op zal kunnen vinden. En gelukkig hebben jullie een lange, een lange historie eigenlijk. Hè. Ja. En de buffers, die zijn, iedereen ja, weet dat zijn voldoende om hier door te komen. Dus in ieder geval, Xavier, heel hartelijk bedankt voor dit interview. Hè. Het was zeer interessant voor de insights. Uiteraard Mhm. heel veel succes verder met het doorgroeien in het bedrijf. Dank En u. voilà, bij deze bedank ik u uiteraard allemaal om te kijken. En bij een volgende aflevering zien we elkaar weer. Tot dan. Ciao.